Hier heb ik al zijn van gebroken. Jij als passagier op mijn rug. Dus hou mij stevig vast. Neem het daar ook niet terug. Ja, Vregertus. Ja, want kom je weer van Bertus? Ja, wees, kom maar weer van Bertus. Ja, wat vind je van Bertus? Bertus kan heel mooi jongen. Ja, leuk. Ja, Bertus kan heel mooi jongen. En daar kan ik weinig hoe zitten. Ja, we komen hier speciaal voor de cd-presentatie. Nou ja, we zitten midden in het feest, hè. Dus het wordt al mooi mijn naam. En een lekker broodje erbij, ook wel. Lekker broodje erbij. Super! Naar Londen, naar Lissabon, op een eiland in de zon. Je bent fan van Bertus? Ja, zeker. Een groot fan. En fan van de snackbar? En fan van de snackbar en van de Oerend Hart. Hè? Alleen die kunnen die jongen erbij hebben. Oerend Hart? Oerend Hart op Shownieuws. Ik weet het net, wat is dit er nog aan? Hart van Nederland had altijd Semmers een Oerend Hart. Dat is zo'n piratenfestival en feesten, dwarfsfeesten. Toen ben je weer elkaar, hè? Wat net? Zeker, zeker. Ik kan lekker worden, hè? Maar wat vind je van de muziek van Bertus? Wat zei je? Wat vind je van de muziek van Bertus? Ja, ja, mooie muziek. Ik weet net, er zijn ooit mensen die zeggen wat. Ja, ja, mooie muziek. Interview hem. Waar kom je toe bij? Het vrouwbuurt. Wat doe je dan in Twisterheide? Ja, op de kermis, hè? Werken. Werken. Ja, werken. Hoe ben je aan het werk? Ja, bliksem. Ken je Bertus? Nee, eerlijk te zeggen niet eigenlijk. Als een meeuw in de wind? Zegt je niks? Nee, het zegt me niks. Dus in vrouwbuurt is Bertus nog niet populair? Nou, voor mij in ieder geval niet. Doe welk stuk op een kermis? Ik ben echt kermisfamke. Ja, ook eerder als kermisfamke. Je hebt al heel veel verhalen hoor. Hoe geert het als kermis, Famke? Hoe bedoel je dat? Ja, ik heb al heel veel verhalen over kermismeesken. Oh, nou wat is wild dan? Wel best mij, hè? Nou, wild is op seksgebied en zo. Ja, ik zeg maar gewoon, dat is seksgebied. Dat is heel raar, ik ben altijd aan het werk, dus dat denk ik net hoe naai. Ja, maar naai het werk achter de feesttent. Ja, tuurlijk, dat kan altijd. Jij bent steeds in mijn gedachten. Ik zal op jou blijven wachten, omdat ik weet dat ik jou ooit weer zal zien. Het is één keer heindefeest en dat Bertus een cd-presentatie had, Eduard. Dat is gewoon geweldig, hoor. Nee? Bertus, jongens, gewoon geweldig. Als dat juist die stem, dat is ook je fijn en die twee hier op het podium in Tuurlijden, maar die verjaast al, Eduard. Maar ja, Bertus is gewoon... Als persoon is gewoon een geweldig mooi figuur. En hoe het er zit en hoe het er staat. Dus, juist een jongen had een buurt erop, maar op een buurfeestje, dat vind ik gewoon geweldig. Gewoon een flesje bier en een beetje doelloos praat, echt woord praat. Geweldig. Ja, wie is mijn echte Bertus fan? Bertus? Ja, zeker. Wat is je favoriete feske? Ja, ik vind ze allemaal mooi. Ja, alles. Ik ben allemaal lekker mooi. Jongens hier. Nee, dat let ik om Bertus hoor. Die ken ik van de mooie. Yo, yo, yo. Ik ben stapel, echt op jou. In mijn hart is van mijn kop tot aan mijn zenuwen. Helemaal stapel, echt van jou. Waarom moet je zoveel voor mij nemen? Een echte man, houd aan die van. Mijn hart op pas is moeilijker te blussen. De hele dag denk ik weer aan je kussen. Je beloofde nu de vrouw waar ik van droomde. En nee, te zeggen valt me heel zwaar. Kinderen van de muziek. Ik ben stapel, geen tot jou. In mijn hart en van mijn kop tot aan mijn tenen. Helemaal stapel, geen van jou. Maar waarom moet je zoveel voor mij nemen? Waar heb ik zo fijn? Heb ik zo fijn?